Welcome. This is de Mei-lezing voor de Leo's. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive alignment of energy. Now, this is the month van de zon. Dus het is de maand van heel veel issues en situaties boven water gekomen. Geheim is here, geheim in corporation institution, government institutie, organisatie. Een resolutie komt voor een issue en een situatie dat plague some of jullie Leo's. Dus daar zien wij deze binnenkomen. Dus deze maand is een maand met 4 weken. En in de eerste week, daar is een beoordeling. Beoordeling over een situatie. En ik zie, excuses worden aangeboden van een groot corporation institutie voor sommige van jullie. Whatever the issue en de situatie is, het heeft mee te maken met een huis of het heeft mee te maken met een huis of een corporation of je business, maar een grote onschuldigheid komt om te zeggen sorry voor issue of situatie, oké? Daar zijn some false mensen, leugens en deceptive around jou, dus wees voorzichtig. Ik kom even boven water. Let's op dat u bent niet degene, maar whatever the issue en de situatie met de corporation institutie, ik zie een apology. Daar is een groot win over een issue op je workfloor. Whatever the issue en de situatie is. Ik zie dat jullie celebrate een issue en een situatie op de workfloor. There was some deceptiveness that was in a network of a group of een networking of een groep van mensen. Maar je bent overkomen de issue en de situatie. Dus dat is best wel goed. Sommige van jullie succes over een creep persoon. Now, there's insight over a situation op the workfloor, whatever the issue is, and the issue with networking met groups van mensen. Je ziet precies wat is gespeeld en how is this gebeurd. En in de vorm van deceptiveness dat is gebeurd in je leven. Oké, dus je gaat even zien, some deceptive soort of a situatie dat is gespeeld. De waarheid komt even boven water. En dit heeft mee te maken met issues met group, corporation en organization. In de tweede week, in de derde week, sommige van jullie hebben some issue met government institutes, corporation. En het heeft mee te maken met de deceptiveness dat sommige van jullie hebben achtergekomen met je partner. Dat je partner of je ex-partner heeft some deceptive situatie gedaan. Dat heb je in some fault, some sort of a fault situatie met overheid institutie. En ik zie dat je krijgt wat breekt hierover. Een vriend of een vriendin gaat samen met je werken om een issue en een situatie op te lossen. Sommige van jullie komen achter dat je partner was niet eerlijk en dat was een tweede persoon. En whatever the issue en de situatie is, een vriend komt jou om te helpen out of an issue of een situatie. Sommige van jullie, een vriend gaat je helpen om een nieuwe werk te vinden. Leugens en deceptiveness met zoals als je werken met groups van mensen en leugens en deceptiveness met je bedrijf bijvoorbeeld. Of mensen creëren leugen en deceptiveness over je bedrijf. En dit worden opgelost door een government institute, organisatie. Oké? Ze hebben achter de waarheid gekomen. Dan hebben wij die energie van sommige van jullie zoeken innerlijke kracht. Echt veel verdriet wat je krijgt te weten, heel veel verdriet. Dus je gaat even realiseren wat is gespeeld. Heel veel verdriet komt op voor sommige van jullie. Het heeft mee te maken met het eind van een huwelijk of een relatie. Onverwacht, jullie zien niet iets goed over je kind of je kinderen. There is some issues
waar sommige van jullie komen achter dat je dochter of je zoon zit keihard tegen jou te liggen en heb je gebracht in een echt serious situatie. En is zoiets als je kan niet geloven wat je kind heeft gedaan. Het is zoiets als je krijgt om te horen dat je kinderen heeft gelogen en is in deceptive situatie. De geheim is uitgekomen over je kinderen of over je partner. En het is zoiets als je bent in disgeloof. Whatever the issue en de situatie is, is zoiets als je kan niet geloven wat je kind, je partner hebt gedaan. Maar daar komt een oplossing, maar daar is heel veel verdriet. Verdriet over een issue met je kind en voor sommigen van jullie met je partner. Heel veel geheim. Geheim is uitgekomen over je kind en je partner en je bent van de slag af. Je kan het niet geloven wat is gebeurd, oké? Mm. Dus, het is heel veel, dames en heren. Maar, als ik heb gezegd, in de eerste week beoordeling over huis of beoordeling over je werk. However this come up voor jou, there is a beoordeling. Sommige van jullie in de tweede week misschien kom je achter dat je partner zit met multiple partners. Dat je man of je vrouw zit met meerdere mensen. Dat gaat even boven water komen. Issues with corporation institutie. Je gaat het overkomen. De moeilijkheden. Kom je daar wel uit. Sommige van jullie gaat even vragen voor gescheiden. Omdat je komt achter dat je partner is zeer deceptive. En daar waren multiple partner dat je partner heeft in de tussentijd dat u ook was in de relatie met deze persoon. Een resolutie komt op als je bent in een relatie met een kreef of een kreefpersoon. Een issue of een resolutie met een gescheiden of een huwelijk of een relatie. Je krijgt een resolutie uit deze situatie uit te komen. Dus dat is best wel goed. Dus als we bekijken de eerste week. De eerste week is beoordeling. En whatever voor zorgen dat je had over groepen mensen of over je werk. This is now over. Het is zoiets als het have itself opgelost. In whatever manier. Gewoon opeens. Door bepaalde informatie dat je hebt gekregen. In de tweede week. Je krijgt uit te vinden dat je partner had multiple partners. Heel veel emotions gespreiden. Maar ik zie dat vrienden en familie gaan je helpen. En sommige van jullie gaat echt veren dat het is gebeurd. Dat je stap uit of een deceptive spelletje dat ging voor jaren. Dat je partner heb je gewoon voor de lul gehouden. En was overal met multiple mensen. However, this speelt voor jullie, as this is your kind, this is a visgrave of scorpionetje. Het komt op voor meestal voor jullie als een crave persoon dat have some zeer deceptiveness gedaan, maar je overkomt de deceptiveness. Dus misschien this is die andere persoon in je huwelijk of je relatie, maar je overkomt de deceptiveness. Je komt daarachter dat deze persoon was de derde partij in je relatie. Voor sommigen van jullie, het is je kind. En sommigen van jullie hebben achtergekomen dat deze meisje hebben geleugens en doet deceptive dingen. Dat voor jou is dat je bent van je slaaf af en dat je kan niet geloven dat ze hebben dit allemaal gedaan wat je zit om te horen. Sommigen van jullie moet innerlijke kracht vinden met deze man. Deze man is een viskreef of scorpionetje. En ik zie dat whatever the issue is, jullie dames hebben echt grote problemen met deze man. Je probeert innerlijke kracht te vinden. To resolve an issue. The issue will and would resolve. Een oplossing komt hiervoor. Maar daar is gewoon, je hebt het moeilijk in de laatste weken met deze man. Deze kan je ex-partner of je partner, whatever the issue en de situatie is dat
Jullie Leo's achtergekomen heel veel logens en directe komen keihard op jullie voor whatever the issue of mensen, maar je bent betrokken in deze situatie, oké? Nou, de eerste week beoordeling. This is the energy of water voor jullie Leo's. Dus informatie, onverwacht informatie komt uit en het heeft mee te maken met werk of met networking. Tweede week, issues komen op waar je komt achter dat je man of je vrouw zit een heel lange tijd met de multiple partner. En sommige van jullie hebben issue met een scorpiontje. Dat komt best wel uit. Dan in de derde week. De derde week is de week waar je heeft zo overcome some deceptiveness met je partner of met een contract or however this work and the speel voor jou. Je komt tegen heel veel deceptiveness. De laatste week, je zoekt innerlijke kracht om even balance in je leven om te brengen. For whatever the reden is. Ik zie dat sommige van jullie hebben een issue met een viskreef of scorpionnetje. En in de laatste weken probeer je even balance te brengen tussen u en deze persoon. Dus jullie moeten positieve gedachten hebben. Imagination. Goed gedachten waar je brengt positieve energie in je leven. Deze maand is over de 6 van Pentacle. Is geven en nemen. Geven en nemen. Dus however this come up, this energy is the 6 of Pentacle. Is over geven en nemen. However this is in je leven. Je moet leren om te geven en te nemen. Oké? Dus. We gaan even verder. En ik wil tegen jullie zeggen, als je bent niet geabandoneerd, hier, niet vergeten, zet de notification button hier aan. Dus als nieuwe video's worden upgeload, je krijgt het direct op tijd. Ik hou van jullie. Namaste. Have a wonderful month. Namaste.